We plaatsen het spel weer naar die kant. Op Valencia neemt het goed door Franco. Hij wil naar voren, maar ze hebben nog niemand in de hoek. Robbie meldt zich naar nu. De bal aan de voeten. Ik wil door in zijn rug. Ik trap voor Brian Robben. Een fout van Geert Ruijden, die geeft hem zomaar weg. Franco die zijn uitspeelt om zijn idee uit te voeren. Dat was namelijk de schot. Deze richting Valencia. Komt die daar? Geert Ruijden maakt het een beetje goed. Schouten de bal. Het lijkt erop dat ook Ecuador gaat wisselen. Het is niet te zien wat er in de set is. Pinta is de man die gaat komen. Posities van de is. En dan komt hij uit. Flikker is laat en nos está bem saus aqui na die Fan Zone 2026 World Cup Edition. Aqui tem test do gênero. Nós estamos live voor de Café 80. Salve lá, tinha junto com minha persona, Damaris Redestap. Nós está aqui que cabeça de update nos completo. Wow. Eu venho aqui amistoso, pero yeng de ambiente, yeng de costa que eu legal. Há penalty para Equador, foul de keeper Flecken, yeng costa passando. Eu venho aqui tá, sim, não começou bom, pero sim, hope costa subindo e wow, Cachicará cai, há penalty. Hij had het zat op ora da hasiera, mega kota cambio completamente. Correto, o plano de Kuman estava foi outro, dus vamos aqui não estava assim. Espera Flecken tá aguante bala. Yes, bota invitar para vir assim aqui na 80. E assim é treta de ambiente de Fan Zone 2026. Vai back.
gracias a Tonoski por el café no 80. Nos está on in diferente hele dan kami visita pa wakker wega Holanda Ecuador. Holanda Contonos, kijk het de stand van zaken. 1-1. 1-1. Hopi pressão de Equador agora aqui. Holanda ledak ta riba ng cancha mes, ta defender, na nota saca bala largo sa nanta saca anda agora aqui e ja, é fastidioso, Equador ta queda por pressão, e boting hombre menos de botim. Dus Top está of assim, it. hopi difícil contra um time de Equador de assim jogada e também tem oportunidade para ir com gol. E mensen, Akirato, nós também temos entrevista também em small break, também tem aqui de 5 minutos ongeveer. Junto com Jaap, die loketa café 080 080 e nós também conta de mais aqui por verwacht para WK, pero a mes acaba cozinha abrir, bar abrir, so já Toque a chega. Toque llega. So nós está bij back no wega, nós está back com G's den break. Yes. Beurt. Voortdurend dus Wim Jong. Die praat met Koeman. Hoe kan Nederland een beetje terugkomen in de wedstrijd met een minder? Dat is een grote vraag. Eerst misschien weer deze wedstrijd van Samusin. Terug moet naar Simpels. Dat duurt wat lang. Zijn dat het gebeurt niet. Geert Ruida. Aangeven dus dat super bij Ecuador. Valencia. Maar want die door kan. Goed daar, op de ruimte van de middenset. Nederland gaat verder natuurlijk. Via Timber. En nog een keer Quinten Timber. Vrij. We zijn dan nu hier. Gakpo in één keer naar iemand. 65% balbezit voor Ecuador, 35% voor het Nederlands elftal. Na 35 minuten moet, denk ik toch, de strijd gaan staken. En Valencia Pachuca is inmiddels een werkgever. Dus is het Becaciccio. Iemand van de bank te sturen of iemand om klaar te maken voor een wissel dus. Van Dijk, daar gebeurt het bij het weghalen van Valencia. Of een verstapping, of ook nog iets van overrekken en overstrekken. Dus dat is een vrij jonge bondscoach van 45 er ook uitbrengt. Dat is echt iets jonger, 46. Valencia. Dus dan moeten we gaan zien of hij door kan of niet. De goals. Eerst deze, toen het allemaal nog heel leuk was aan het begin van de avond. Niet voor Pacho, maar wel voor Nederland. Daarna werd het dus snel minder met de rode kaart. En de gelijkmaker van de man die nu even behandeld wordt aan de zijkant, Valencia.
Ake neemt zijn tijd. Deze duel vooruit is gewonnen door Nederland. Schouten lastig. Ake. En dan wordt hij teruggevlogen. Ake. Torres. Toen naar de doelman die. Dus ik wil een beloofd geven. Moest ik redden. Ik wil wel eens redden. Poging van Malen. Van ver. Want hij deed eerst een duwtje uit. En Valencia. En hij gaat hetzelfde doet bij de Vrij en wordt teruggevlogen. Trap van Van Dijk, Geert Ruijden, Schouten, Robbie. Dat zijn de momenten dat Nederland kan helpen door de bal inderdaad vast te houden. Ja? Robbie Goes, hij heeft voor minder gefloten vanavond. Zojuist ook in het duel met Ake natuurlijk, maar dit laat hij dan weer gaan. En dus dit, maar dat komt omdat het balbezit voor Ecuador blijft. Koeman is het wel een beetje zat aan de zijkant. En dan maakt hij de Giro Vissel. Weet ook. Er zijn veel zelfs wat businessspelers van Nederland nu. En dan die hier een man dieper. Ideaal. Vrij trap voor. Isa Koeman. Niet gelukkig met de scheidsrechter. Misschien is het een andere zaak. Hij is nadrukkelijk aanwezig. Lekker, dat is een goede bal op Simons. Deze kant vindt. Nu is dat niet zo goed van Tipper. Zo weggegeven. Dan naar de andere kant. Dat heb ik gezien voordat. Anko is gevaarlijker. Hij speelt goed. En Sapinjan aan die linkerkant van Ecuador. Vrij toch weinig tijd. Ja, ze zitten er echt bovenop. Dubois komt eraan. Ja, flikker. Houdt Nederland nog voorlopig op de been. Door heel snel te zijn op de eerste centimeters. Voordat Dubois kon afwerken. Hij komt nog niet voorbij. Duel gewoon weg te halen. Maar tijd die maar aan de hand krijgt Nederland. Robbie. Goed gedaan door Mark Vlekken. In het duel met deze Dubois.
En hij voortdurend heel snel achterjagen ook weer uiteindelijk de bal kwijt. Dat is Stupinho. Dan komt hij via de rug van Ake naar dat wisselstand bij Boa. En die plaatst hem op de borst van Mark Vlek. Heeft de opdracht gegeven om een warm te beginnen. En dat is er niet de zomaar eentje, die gaat zo direct komen. Aan het begin van de tweede helft, want de rust komt eraan, hier is hij bezig. Als enige. We weten dat Rutto van Boeben de rust achterblijft hier in de aanvoering in de kleedkamer. En Simon gaat voor, vlak daarvoor, in de laatste minuut van de hoekse speeltijd. Ook iets moois kan uitrichten met Simons achter de bal. Simons, vreemd, Schouten. En toen opnieuw een 60 meter goed in de niet bij Gonzalo Vajero. En die heeft haast. Ecuador. Stupinho. 3 minuten. Dan wordt deze eerste helft vastgeplakt. Stupinho. Nu nog natuurlijk naar. Dus goed te zien. 4-4-1 verdedigd opzet. Economisch. De bijland van Wimmer is Jacoba. Donjes. Fietsen. Via Simons en de lobby. We gaan alleen maar naar Herrera. Zoals het klimmen van de Andes. Nu is het begin aan voor Robbie Dowling. Dat is goed. Daarna geen overtreding. Daarnaast Valencia zich dan over. En die truc van Plata. De ene keer gooit hij wel, de andere keer niet. Trapt hem over die zijlijn. Het is zelf een halve minuut rust. En behalve dat hij kwam bij Ecuador. Denk ik niet. Kan iemand dat hier heel erg vindt. Maar weer aanval dus. De laatste 10 seconden. Donjes.
Gamboa. 3 minuten zijn voorbij. En dan heeft de scheidsrechter uit Duitsland, die nadrukkelijk aanwezig was vanavond, gehuld door. Schoot in eigen goal, Pacho. Daarna Valencia vanaf de stip. 1-1. Tussendoor een rode kaart voor Denzel Dumfries. Al met al genoeg om over de naam. En dan straks naar de weg. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door ING. This is a call to all Hungarians. I'm Nicolas Schöll, filmmaker from the Netherlands, and I'm coming to Hungary. Ja, e non sta aqui não for de café no tosto, e não só na Indonésia, mas em Boston, isso aqui tá fan zone, que me sai, nós temos um teste, para assim aí nós começar que é road to fan zone, World Cup Edition e aí aqui. Por certo, no começar vai dia 5 de abril, caminho que nós estamos apresentando também diferentes plataformas, on-site, wanneer ik moet weten, aqui por também em Almeida, delante da Religion Show, recording staan in studio, dus met de full production e aí nós estamos fazendo um teste. Muito que nós também, nós temos de fans de Holanda en ook vrienden, hè? Was dat amigo também? Claro, claro, nós está amigas y ya esta de Ecuador, so nós está aquí de manera mitad y ya mitad de Ecuador también un tiki, pero ya, moça, si ahora está Holanda hunga, mita Holanda. Me imaginar, sei, Anto, qual é o nome tá? Elizabeth, Elizabeth, abata nascida no Ecuador? nacida en Ecuador. E como te sientes que venga aqui tá vendo? Super, super nice. Sí. Verdad, estás hobby nice, disfrutando de todas cosas que está hobby nice. Como a Cinti ora com o primeiro gol aqui? Wow. 1-0 para Holanda. Ya. Me está confiada en Ecuador. Me está confiada en Ecuador. Pero, ¿verdad? Está verdad que Yannick Mbisa no está 50-50. Pero ya, si no juega en Ecuador, mitad Holanda. Pero ahora aquí, mitad Ecuador. Alegria para ambos equipos. Sí, sí, Tremendo, sí, tremendo. Pero todo mi camisa está juega está toch bastante difícil. Ele tem sua ação toch. De hobby jammer zie después de penalty da Holanda te kijken que voor, porque Boac eigenlijk solamente parte de nan, Ecuador está jugando algo más. Pero segundo parte nós também wax e nós também tira gol mais. Então, enfim, nós temos que ganhar e Bosnan. Tremendo. Ok, tremendo. Nos vai curva, nos vai curva. Vai por agora que dá agradecida na bolsa também, mas está aí o regalito assim aqui na para participar. Dá aqui na Citizens Cups com o pen e também assim aqui na patch de Citizens Insurance que você está aí também como dank para assim aí participar. Veel hobby êxito. Veel geluk. We gaan ervoor. Top, thank you. Salvi? Assim mesmo. Está 50-50 nanta. Sim, 50-50 não Está guardando Jaap Yeager? Nós estamos guardando Jaap Yeager, pero em fim de Yeager ainda, pero não nada. Nós por lá vamos estar também com esse 4, aqui 20 minutos exato. E happy hour te começar aqui na 080, 080, en levert dat prachtig. E maneira que nós quer explicar um pouquinho over die fanzone, met keer também tá interessante para todos lá que tá já acaba se guiando de encontrar what's going on. Fanzone. Fanzone eigenlijk dan een idee dat we nos por interactuar com o público presente durante a wega. Dus nós estamos usar naar a wega, mas tanto é parte rondi de fanático te sinta que não. As entrevistas com não, as wega não com não. E o que não está passando, o que é ambiente tá. E para nós ter para criar hype. Por mim que wega bem halftime e também na final de wega. Aqui há durante a wega. Depende que highlight. Sim, para lá o que tem wega, bem que está passando. Tussendoor nós temos updates também. Pero seguro que sim, nós have fun com o público tem. Essa é a minha bedoeling. Ah, daar is Jaapie. En dan ben ik mango shit tampoco. Tremendo. En ben ik een snackplatter all out. Leuk, lekker. Lekker, dat is Lekker, Kom er even bij staan. Sta je in het midden. Oh.
Jullie is ook, het? Goed Ja. met jou. Lekker warm, hè? Heerlijk. Zweet op Aruba, al 24 jaar. Juist. Nou, ik vind het hartstikke gezellig dat we er zijn. Ik ook. Ja, Fanzone. Jullie zijn erbij voor alle spelen, alle wedstrijden van Nederland. Ja, we hebben er ontzettend veel zin in dit jaar weer. En we hebben ook een keer geluk dat het nu een keer op, zoals ze zeggen, christelijke tijden is. Ik kan me nog herinneren met Zuid-Afrika, toen stonden we hier om 2:15 s'nachts broodjes te smeren. Was ook zo leuk. Maar ja, we gaan ervoor. Heel leuk dat Curaçao meedoet natuurlijk. Daar zijn we hier ook bij, hè? Voor Curaçao, Duitsland. Ja, dat zou geweldig zijn. We houden ons hart vast, maar ik vind het enorm leuk dat we in ieder geval die wedstrijd al gehaald hebben. En dan gaan we kijken hoe ver Oranje komt, lieverd. Ik ben heel benieuwd. Wij hopen dat ze natuurlijk helemaal doorgaan naar het bittere einde. Ja. Hè? Zodat we hier elke keer ook kunnen zijn, maar ook gewoon kunnen vieren mochten ze winnen. Ze gaan winnen. Ja, maar nogmaals, ik hou mijn hart vast. Dat hopen wij natuurlijk ook. We gaan er een mooi feestje van maken. We hebben camouflagenetten kunnen regelen. We gaan hier mooi alles een beetje afdekken, dat er wel de wind er doorheen kan. Maar dat we inderdaad nog wel een beetje beschut staan. Extra schermen komen erbij. Het geluid wordt gecheckt. En ja, we gaan ervoor. Inderdaad. Moeten. We moeten. Ja. We hebben er zin in. Wat voor lekkers hebben we vandaag? Nou ja, zoals je van ons gewend bent, waar we mee begonnen zijn. Oer-Hollands snackpattetje met wat frikandellen, bitterballen, een lumpia en wat chicken tendertjes. Maar ja, zoals jij wel weet, en met jou misschien wel, we hebben veel meer tegenwoordig. Onze keuken is een beetje gegroeid. Van de stampotten naar de vlamkoeken, naar de shawarma platters, naar verse vis. Dus er is voor ieder wat wils bij Café 080 tegenwoordig. En de bar gaat ook zo meteen over. Happy hour van 4 tot 6. Iedere dag, ja. Iedere dag 4 tot 6 op lekkere cocktails, op shots, van alles en nog wat. En eigenlijk met onze bucketprijzen is het eigenlijk de hele dag happy hour. Oh, mooi. En we verwachten ook specials voor de WK zelf, wanneer het begint? Ja, we gaan een aangepaste menukaart doen. Sowieso voor het eten natuurlijk, waar we inderdaad ook wat simpele specials opzetten. Dat is natuurlijk makkelijker voor te rammen in de keuken. En we gaan ook inderdaad met bierbuckets stunten en dat soort dingen doen. We willen graag massa is kassa, zoals ze zeggen in Nederland. Of zoals wij zeggen. En ja, we willen het voor iedereen natuurlijk en toegankelijk houden. En hopen dat we hier inderdaad met honderden aanwezig kunnen zijn. En een feestje bouwen. Ja, zeker. Maar dat kan ik wel, dat weet je toch? Dat weet ik zeker. Maar kunnen dat ook, of niet, Selfie? Natuurlijk, dat kunnen wij. Maar dat gaan we niet over hebben nu. Voor daarna, voor ze winnen. Pas na aflopen. Ja. Weet je nog toen? Weet je nog toen? Ja, weet je nog toen we begonnen? Ja, precies. Nou, dankjewel. Ik vind het fijn dat we er zijn. Misschien aan het einde ik ben er heel blij mee. Ik ben, hoe zeg je dat? Gezond zenuwachtig. Het is gezond spannend natuurlijk. Je wil natuurlijk altijd alles goed gaat. Zoals je net gemerkt hebt, we hadden al een voorproefje. Als het mag van DOW ga ik ook de weg afzetten. In ieder geval ook dat afdekken. Ja, maar ja, inderdaad zorgen dat het hier op bolletjes loopt. Dat is het enige wat we kunnen hopen, dat ze wat verder komen die jongens. Inderdaad, nou toi, zoals ze zeggen. Wij hebben er ook heel veel zin in. Zo, tot zo. Aan het einde hopen we weer te winnen. Helemaal goed, we gaan ervoor. Awesome, dankjewel. Lekker. Tremendo. Waar ik kom in, op je douche. Ja, het is lekker. Ik ga voor de chicken. Mijn favorito sempre ta fricandel. Oh ja? Sì, mi gusta un fricandel special, cuta sempre curry, per real curry, no ketchup. Curry saus. No, per curry. Curry. Curry saus, maionese e cebolla blanco. Oh ja. Sei a única maneira de comer cebolla blanco, so de meer die comida, cebolla coral. Era para un fricandel of een patat special. Curry, maionese e cebolla blanco. Dus eigenlijk hoor ik dan, tem falta um tique de cebolla blanco. Tá falta um tique de cebolla, pero ya, ok, não se pode vir para conhecer. É um teste, é um teste. En zie ik dan onze live. Dale. Ding break. Lekker hè? We gaan met de invita. Happy hour te começar aqui dentro, mas nem para escutar Yapi, você também, todo dia de 4 para 6 horas. Eu quero mandar danke a vós e a Cabana, não sei, não está junto conosco. Ok, nos está dando info para o Hasi, no Hasi. Met keer dat interessante, Patsina hij nos mencionar, we nos aqui na Jacaba voor die Café 080 080. Gezelligheid kent geen tijd, het leven is prachtig. Maar dank je seguramente também para lo que está Citizens Insurance Aruba, acordando bastante aqui na também. Arriba lo que está no seguro Pacas, seguro de auto, e seguro de reisverzekering e também seguro médico.
Yes. Seguro também feliz tarde e bom menino, ela quadra mi broche coffee, coffee que hora treci voor die Santo Domingo. Nós vai ter mais informação over die aqui também. Nós manda seguro saludos para Orlando e Mario. Nós que manda seguro saludos também para Hama, que também está junto conosco a riveduci a tarde aqui. Também da forma parte di Fan Zone. Abbiamo ainda naturalmente l'Antariba Radio Show attraverso Power FM. Nós está on. Nós está on. Douche comida, douche ambiente, aqui na Café 080. Bom wega andando, hope costo suficiente em wega. Está ansioso para as duas partes de wega. Vamos aqui que também passa. Aqui rato nós vamos para mas sem para nos entrevistar também. Nós estamos ganhando, nós estamos away, para nós não escapar nós. Eu quero também danke na lokale e production team, dus aqui rato drones também da Bailaira, diferentes spots são tem câmera por ali. E assim aqui na nós quer test drive lo que tá Fan Zone 2026 World Cup Edition. E com essa aqui assim aqui na se pode dizer hey, também que forma parte de lo que tá Road to World Cup of a World Cup mês. Naturalmente vou contato-nos livremente e assim aí nos por acomodar a abo também e boa companhia. Dus assim aqui nós excited. Sim, hope excited para formar parte dessa aqui do iniciativa Hope Great. E vida sim essa aqui é verdade, também amanhã e seguro que sim, onde nós também anunciar spot não. Nel tato que a bossa acaba, tudo o wega de Holanda, lo passa aqui não, nós lo está presente para transmitir essa aqui, para o aqui ambiente que tem lugar, e seguro que sim, passa aqui na Café 080, para poder estudar de duche comida, e bucket de eles que não está bem tem, duche ambiente também tem aqui na, seguro que sim. Lo que é great também para mencionar, Salvi, tá que nós não trabalhamos nos dois só. Nós trabalhamos também Gregory Trump, de Italo, nós se chama Italo Arubano também, feliz a tarde que também está em Fan Zone 2026 World Cup Edition e Edward, DJ Etche Sevilla Saus, também da forma parte de lo que está support analysis, não que sabe mas de futebol e que lo do na nossa cine que também é parte mais técnico, informações na reviews, não que também da passa, não também da parte de nós. Sim, tem que mais grande, nós temos mais coisa boa, queda pendente, queda sintonizar, live live stream de nós. Cada vez nós vamos anunciar, nós temos promo vídeo que vai estar ali. Então, queda pendente, nós temos uma surpresa para na caminho. Exatamente. Falta quanto assim ainda? Você pensa para o que está de 5 minutos de break aqui para passar? Mais ou menos 10 minutos para o Wega seguir. Para nós aqui de duas partes de Wega de futebol. Vamos aqui para passar. Você tem basta pressão de Equador riba Holanda atualmente. Exatamente. Nós vamos dar um hapje. We komen zo terug. Quizás com mais entrevista e agora mais giveaways também de Citizens Insurance. Nós também be back.
Missing. Denk ik, Cody. Kakpo. Binnen de lijnen. Veranderingen. Niet voor de wedstrijd. Of een ploeggenoot uit Liverpool. Hij komt dus van de band. Hier in de tweede. De Serbië. Inderdaad wel ongelooflijk doorgaan natuurlijk de strijd tegen de degradatie. En hier inderdaad de bevestiging van Kakpo. En dan voor deze Verkoop tegen Lieber. Natuurlijk gaan proberen te winnen. Dat zou tellen in Ecuador. Maar Spol wil zelfvertrouwen hebben. Robbie, die heeft wel pijn. En schudt die pijn van zich af. Eerste goal. Valencia. Van Ecuador maakt zijn debuut. Robbie omhoog, maar onder de bal door. Hier zijn ze aan het lopen. Hoe is het? Is het Pignan die de bal krijgt? Zoals heel vaak in de eerste helft. Kijk, Stelo. Daar is Enner Valencia die een beetje uit balans komt. Maar dat is voor Nederland nog goed ook. Eerste kans naar rust voor Ecuador. Met een beetje opvat. Succesvol duo van een jaar geleden. Tegen Spanje. Kom. Wat hij gaat doen, dat leek al eerder wat gebeuren, maar nu wordt het terecht teruggevlogen. Valencia. Dus een breed dat voor Nederland zelf al. Lodewijks staat buiten beeld. Een enorm standaard situaties in staat wijzen. Dit is naar de rij, maar hij is ook naar Geertruiden. Dat is een
Durft hem kennelijk niet te plukken. En nu komt Geertruida over, om aan de andere kant op ver te gaan gooien. Dit zijn de momenten waar Nederland het op dit moment in de wedstrijd van moet hebben. Van de Ven en de Vrij hebben ze het gemeld bij de eerste paal. Zien of ze daar nu wel kunnen winnen. Helemaal komt hij ver, Geertruida. Schouten, hier dus. Met de voeten, Geertruida. En nu met 4-5 die heel snel zijn. De Bijl Donmars vergelijken heeft de bal te komen. En de overweging. Goed ook. Prima gedaan. Met heel veel risico. En weer dan Valencia. Schouten. Akin. Robbie. Toch weer kwijt en blijft geblesseerd achter. Heeft het doodzwaar. En over de Pacho. En Ordóñez rijdt Robbie. Hij heeft pijn. Thiago. Gaat naar de grond waar Robbie nu net weer staat. Dus kijken het Pacho wat er aan de hand is. Hier, het duel tussen die twee, Pacho en Robbie. Valencia onderweg. Nog altijd snel, maar niet meer zo snel als een paar jaar terug. Vlekken met de kans om die bal te pakken. Als hij er langs is hij weg, Valencia. Dit keer uitstekend. Simon staat, wil zo snel mogelijk terugkeren. Robbie kan weer proberen iets met de bal te doen. Deze met zijn tegenstander dan met de bal zelf. Vandaag hier langs. Torres viel. Nu dan Robbie. Robbie met de doelman zet zijn voeten in. De doelman heeft de bal. Maar hij heeft een oude pijn. Het linkerbeen van Robbie. Dat is de oorzaak. In een uiterste krachtsinspanning probeert Robbie hier die bal te halen. En voor de tweede keer in deze wedstrijd ligt Gonzalo Valle met pijn op de grasmat. Opgeleefd. Hij is het nieuwe club, Sunderland. Held geworden naar de goal tegen Newcastle in de laatste secondes vlak voor deze interlandperiode bereikt Robbie. Bij zijn laatste basisplaats in Zenica. Naar Italië in strijd voor het plek. Het wereldkampioenschap voetbal tegen Bosnië. Hier nog een keer. Hij gaat ervoor. Keeper is eerlijk. En daar is de pijn.
de stop. Zo te zien. Dit is Cabezas. En dat is dan eigenlijk de derde keeper van het elftal. De eerste is het door architect Dominguez. En die komt dus niet in actie vanavond. Het zou voor Cabezas zijn debuut betekenen. En laat het maar even heel snel gebeuren, want het duurt behoorlijk lang. Het bijzondere is geen beschermde schaal onder de sokken. Gonzalo Valle. En zo te zien zelfs vaak worden gedragen, dat is het triest nieuws. Ake gaat praten met de bondscoach. De volgende die vanavond niet had gerekend op speelminuten. Dan Libertad. Santa Domingo komt hij deze man. En officieel klaar is. En de keeper die nog behandeld wordt. Nederland gaat zo direct ook wisselen voor Hector. Gezien de emoties is het goed mis. Deze Gonzalo Valle van Quito. Die zijn derde interland dit tijdelijk heeft gelaten nadat de Bobby dus vol voor de bal ging. Maar de doelman daar gaat. E nós está aqui na Ford de Café no 80, caminho com nós in fan zone, so test zone. Even snel, nós queremos passar arriba logo tá, sim, arriba logo tá é parte de changes não. O que está passando, Salvi? Agora aqui Broby has jogada com a drenta ribe keeper, pa ja, há chance para kita bala e por gol. Keeper queda lesionado, keeper vale, a keeper Cabezas
o Equador está bem dentro. Então, o keeper vale mais trabalho e sim, tem um cambio de keeper para defender o gol do Equador. Ok, dus kijk eens aqui porque mena hoor aqui não com outro keeper te drinken aqui, não te passa meneer hoop e viaja, não? Well, normalmente o keeper está bom quando você selecionar. Logicamente sempre cada equipe tem seu keeper número 1. Se keeper número 1 está salido, ele vai ter outro keeper. Dus vamos a apresentar o PBA, door die C1 a 2, door que bota em cambio, bota riba banki, bota mais hamber para demonstrar. Dus importante por ser o resultado bom, por isso está malo também. Dus vamos ver o que vai suceder. Sim, het is heel spannend. Zeg, het is supposed dat een oefenwedstrijd. Pero ja, kabat in rode kaart kai, eigen goal, keeper te bayendo hoor ik in lesson. Dus ja. Isso está todo efeito para depois. Vai catch no J hobby, pero lesson en sí é importante, porque nós temos vega na caminda e também ante sala, botinho que da fit para mundial, você não diz? Exatamente. Dos lunas bobo bisa. Sim, quase. Ja, bobo bisa. Iets minder. De juni. Ja, precies. Dus nós estamos aqui mirando uma jogada. Eventjes snel over die lokale blessures. Quero mandar shout-out também para minha vizinha, my good friend, my neighbor from Canada, Justin and Fallon Sabian. Greetings from Aruba. Hi. Canadian team is also in the World Cup. Oh, good luck. Ja, ik heb siguro saludos também para mi brochi coffee, dag Orlando, que bisa acabei de join us. Seguramente também nós sabemos nos bahaya mas ainda para nos sporting de nos show, pero nós papel rato passar de blessure. O Memphis Depay. Yes. Conta-nos que está seu status. Na momento na que está lesionado, ele está recuperando cabo, está nahulando, tomando tratamento, você nota na Brasil, onde seu time está, e provavelmente ele vai recuperar uma hora para estar feito trobe. Está sendo muito bom na Corinthians, onde está jogando na Brasil. Pensei mesmo também ele dentro da seleção e está score também, hasta quebra recorde de top scorer. Dus hij toert bij een hoop bom pé. Dus Memphis is een bom arma para Holanda team para mundial. Dus je moet keren met team feco e vai estar feita tropa para a temporada. Para a temporada mesmo para WK. Mensen, nós estamos em Fan Zone 2026 World Cup Edition. Nós estamos seguindo para o ambiente que na 80. Het is doorbijten voor het Nederlands elftal. De eerste thuisnederlaag sinds oktober 2023 te voorkomen.
Goed gekeken naar Diego Simeone. Dus Sebastian Bekacec. Een van de vele Argentijnen de laatste jaren. Voor de Ecuadoriaanse nationale ploeg. Yeboah. Dus bij het omgaat Yeboah. Lekker, toch enigszins verrast. Wordt geholpen door Geertruida. Yeboah vraagt zich af waarom niemand rekening houdt met een goede voorzet. Met zijn rechter. In het duel, Timber. Geen voorsprong op. Dit is dan het ene moment waar je dan in zo'n wedstrijd op wacht. Timber, hier weer goed inknalt, het lichaam eruit en een prachtige beweging gaat vooraf aan de paas. Maakt net niet de keuzes die een doelpunt opleveren. Was wel zijn moment natuurlijk, Brian Brobby. Dat weet hij zelf ook. Geen Virgil van Dijk meer bij de hoekschoppen waar dus veel op getraind is. Nog wel wat anderen in de doelmond. Keeper moet daar nodige moeite mee. Dat is dat. Die wordt geholpen door de scheidsrechter. En dit hoeft dus allemaal niet meer, want het is al gefloten. Is dus net in die actie de absolute snelheid, Brobby. Om net iets meer tijd voor zichzelf te creëren. Lekker geeft op weg. Pacho. Estupinian binnendoor bij Geertruida. Die staat op te letten. Wordt een hoekschop. Is gezien naar die ene beweging, Geertruida. Kan dat niet corrigeren. En hebben wel natuurlijk door de hoekschop. Hoekschop is er dan, is die bekend. Geertruida. En weer daar. Estupinian. Caicedo.
Plata. Estupinian is er al binnengelopen. Dan is het de noodschop, maar de vlag gaat denk ik ook nog omhoog. Want het is naar Nederland. Hoor je mij? Nee, ik zit Nederland wel hier te kijken. Normaal gesproken is dat er dan bijkomen uit van de doelman. Nu nog tijd in de slag. Alexi doet het handig en dan die van toevoegen. Held van de Ven zichzelf aan een vrije trap. En dan nu wel met Valencia. Trekken neemt zijn tijd niet. Verliezen. Ja, daarom dus. Ik zou even kijken wanneer het tijd is. Ik vlieg donderdag naar Curaçao namelijk. Dus dan ben ik weg zonder laptop. Gesprek in beeld genomen. Koeman, hoe het ook weer vanavond. Beter dan in Nederland. Ja, ik mis het wel. Als ik bepaalde dingen zie, zoals ik heb genoeg filmpjes, maar is het dan van Turk Dubbel bijvoorbeeld misschien. Ja, dat hoor ik ja. Bijna als de kans voor Simons. Ja, ik zag dat filmpje niet. Vast in zijn onderhoek. Behoorlijk. Kijk van Tipper. Ja, Deze paas toch even de tand laat zien. Krijgt Nederland de bal terug. Ja, ik heb er zin in. Dus, Hij heeft in ieder geval door wat er moet gebeuren. ja, want maandag jij over dus. Wil mij dan af en toe aan deze kant zijn. Daar komt het wapen van Geertruida weer. Zo ver ingooien. Van de kinderen bij de eerste maal. Goed Nederland. Goed is het stond op de deur. Het is wel een gevaarlijk stond het mis. Hij kan er nu. Koeman gaat er nog. Kijk, zijn laatste wisselmoment. Zometeen 4 uur. Zitten er nog een paar aan de bank. We gaan er niet door. Of 40 jaar. Ik denk het wel. Gaan we zo allemaal zien. Eerst de vrije trap van Simons. De scheidsrechter is hier anders. Geertruida. Ik bedoel maar Dubois. Dan gaan we kijken. Weghorst. Hato. In dat moment. Dan wordt Geertruida dus wordt teruggefloten voor de straf. Koopmeiners. Valente. Aan die kant is het wat eenvoudiger, want daar komt alleen Geertruida. Voor Torres.
bal. Jeboa. Marcelo. Vici. Marcelo. Er zijn nog meer momentjes van onnauwkeurigheid aan de kant van Ecuador. Dit was het wegsturen van Bromi. Hier nog één. Misschien daar nog enige vermoeidheid. Want er dan toch nog iets te halen vanavond. Bromi. De score. De paasje van Xavi Simons. En aan de andere kant geen buitenspel voor Valencia. En dat wordt dan opgelost door Ake. Laatste kwartier kan toch nog wel wat gaan worden. Met de momenten die er nu zijn. Dat was het laatste moment van de Ake. Simons gaat zo te zien aan de kant. Timmer gaat aan de kant. En wat kunnen deze nieuwelingen? De Nederlandse kant. Nee, de rechtsbuiten van afgelopen vrijdag Romeo. Dat hem afgehaald. Maar levert Nederland dus wel wat snelheid op. En toch nog een flinke kans. Weghorst nu in de punt. En wat kan Van Lente? Met de afwet gedaan. 15 tot 20 punten die hij niet krijgt. Nato met zijn eerste balcontact. Valet wil jagen. Weghorst loopt daar. Het zijn in ieder geval spelers met nieuwe energie. Goed leek te raken. Plata. Valente met Estupinian. Valente pakt wel een beetje vast. Dan raakt hij in de war. Zo hier te zien. We komen Schouten en Valente naast elkaar voor die blijven als defensie van de tackle op de bal. En dan met de hoekschop op. Duel met Jeboa. Lengte genoeg die niet meekomen. Donjes in 85, Pacho bijna 1,90. Allemaal gaan ze voor de neus van vlekken staan voor deze variant op het randje van het 16 meter gebied. Estupinian, bal aangeraakt. En deze nieuwe hoekschop. En aan de andere kant. Caicedo doet snel en kort. Vici. Estupinian tussendoor. En Van der Ven. En toch alsnog de voorzet van Caicedo. Dat scheelt. Mooi weinig. Daar was
dus Pacho nog. Die al gescoord in dat doel. En het gaat op deze manier gedaan. Strafschop. De bal daar wordt weggehaald door de vrij. Deze voetbalbeurt niet zo. Bal betekent de bal gelijk. Ja, bal gespeeld van de speler. Caicedo. Bal voor het doel en vrij. 10 minuten. Nog officieel op de klok. Nogmaals, er zal ook wel een dan erbij komen. De tijd voor het zelf herstellen. Ecuador heeft hem. Fietsen. Antonius. Jeboa. E nós está eventjes back checking in, net 10 minutos para ver que o acaba, sabe? 10 minutos na 20, sim, mais ou menos cedo. 10 Extra minutos. time. Extra time, Beetje blessure meer. tijd. Holanda poniendo presión over aqui, me queda nanke vai para Victoria. Pero esta queda difícil. Brabi hay dos chances, basta un hopi bom, un menos bom. Pero sí, Holanda está fighting, está fighting. Anta fighting, we gaan 1-1 worden gedaan, anto com 10 man, anto. Ito Foi kasi de- yung lucha pa yung wedstrijd aqui. Sí, foi de minuto 20 algo, 23, 25, sí, 23, 25. Nanta ya 10 en el Riverveld. Está duro. Holanda no tiene fácil. Ecuador não tem hopi físico, põe press hopi alto, dus nessa hora keeper tem bala, defesa tem bala, atacante de Ecuador não está riba ng kaba. Dus Holanda tem duro, não tem duro. Nantine duro, dus ito ang challenge toch bij een oefenwedstrijd aqui. E maneer ko po po para quizás wat herkennen lugar sita mo baka join us no sa ding Café 080 in ons takinanga sin testing voor wat betreft a Fan Zone 2026 World Cup Edition. Essa kita conjuntamente com a Aumenta NPC Production Lanteribe Radio Show junto kumi amita de mas redestap nos tin salvi lachan sin no support analysis of analysts, como se chama? Analista. Maestro te queda Gregory sim, não? Me tá assisti, de sua ausência, me tá assim me best, não está reportando o que está passando. Exactly. Me também que visa algo tão importante, porque Holanda ganhou um amistoso por aqui, pero na momento aqui também tem jogo entre Sweden e Poland, que tá é ganador local de pool de Holanda de hora do mundial. Okay, dus Holanda tem Japão para jogar contra G. E seja Poland of Sweden também bem extra dingen pool para decidir. Você está andando agora aqui, wega tá agora aqui 2-2, dus o ganador está seguindo. Alright, e se je quer 2-2, que que tá só de? Mas tanto me quer regra de futebol tá extra time, en dus se não tem extra time, ainda não está claro, dan weer penalties. Oh wow, oké, net echt meneer de Bies. Net echt. Oké, we preferar para Zweden, que Holanda vai contra DJ também? Sí, Poland, último 2 weken, Holanda contra Poland, está 2 empates. Dus Poland não está team fácil para beat. Tem o famoso Lewandowski dentro da equipo, pero não tem mais astro que dentro da Europa mesmo também, na Liga, na Premier League e La Liga. Dus não tem bom team eigenlijk, Riba Pia. Lewandowski como líder de team aqui. Zweden, também tem pari astro que dentro da Premier League e rond do mundo. Pero sí, para Holanda lo está más favorable para topo Zweden com Poland. Sí. Yes. Alright, dus bij de ultime paar minuutjes lang, extra time erbij. We zijn bezig te maken Fan Zone 2026 World Cup Edition in testing aqui na Café 080. Yes, leven is prachtig. Ay, mi manca arriba mesa.
Zo dus, Nederlandse tijdwinst. Als hij dus nog naar Evalo gaat brengen. Voor de slotminuut. En dan lijkt het ook nog. Gijs-Tweede. Schouten. En Vorst. Als we het zo bij langs krijgt hij nog wat gerommel bij Valet. Kijken. Wel gezien dat hij niet super veel tijd heeft. Geert maar wel Hekker, lange bal, Weghorst. Goed voor zijn man komt, helemaal gedaan. Maar daarna is Koolmeijers die de staat nog wel vasthouden. Die krijgt dan weer hulp van Schouten. Draaibal van Geert knap gedaan. Daarna door Schouten. Nee, trap voor Nederland. Er komt nog een kaart aan. Geel van Fietsen. Zo is het. Ze moeten opschieten bij Eva hoor, want daar zijn ze druk bezig. Toch om het drietal klaar te stomen. Maar Nederland zal het vooruit deed. En waarom niet? Schouten levert in. Jonas Hato. Estepinho, 88ste minuut. Maar bij deze gaan we straks het bord zien van de vierde official. Hij is op weg naar 9 minuten extra tijd gaan. We zien het zo. Eerst deze bal richting de tweede paal weggekopt door Van Hekken. Dus een hoekschop. Weer kort, zoals Bril. Komt even door niet tot de dans. Dan gaan ze nu toch wisselen. Alcivar. Graag nog een praatje maakt. Fietsen vanaf. Evalo. Komt voor Valencia. Deze Marty Castelo komt. Zo zit het erop. Valencia, maar ook voor het gewissel bij Ecuador. Oko. Dus veld voor het doel. Datzelfde geldt voor Castelo. Van de Vet haalt de voorzitter uit. Het is nu gaan rennen, maar daar krijgt Hato de bal niet. Dat was wel de bedoeling. Nu ben ik dan toch
komt snel terug. Van afstand is ongevaar. Dan Siva. Nog wel aangeraakt. Ze hebben haast. Plata. Ecuador wil nog winnen vanavond in Nederland. Best is er hier ook wel vanaf. Een kort met de extra tijd gaat omhoog. Koeman kijkt er vol vraagtekens naar. En op dat bord staat 5 minuten. Dat valt mee te zien. Alle wissels en de blessure van de doelman. En dat hebben we wat meer gezien. Richting Weghorst, die verlengt. En dus komt Nederland nog van Lente voor het doel. De paas van de Ven noemt die naam. Is dit geen buitenspel, dat is het wel. Dus hoeft dit niet door. De scheidsrechter heeft het gezien. Vlag was omhoog. Toen gaat het spel verder. Gijs Taylor. Sauer heeft Vlekken de bal te pakken. Nog 3,5 minuten. Snel heeft Nederland heel lang overleefd. Met de momenten. Weghorst gedaan. NATO kwam Diony Schouten, door Ecuador. Plata weer van Hekken. En de tackle op de bal. Bovendien zie ik daar juichen van Hekken. Ook nog een 4 voor Nederland. Goed gedaan. Ja, oh ja, sim. Hey, Wega, nós está back, welcome. Nós temos test zone, defense zone. Pero, me quero mandar even wat groetjes. Probeer que nos laga saco, te falta alguns minutos mais, mas Wega bij extra time 5 minutos. Me quero mandar groetjes, saludos para lo que está Ronald, Mirla, Sami, Erlek, Suleika, Tante Mimi, Tante Thij, Shurandi, Clay, minha papinha baita Ingrid, nós ainda não estamos conosco para nos live. Clay, yes. 5 minutos extra. 5 minutos extra, 5 minutos extra. Me quero já me informar que o jogo entre Sweden com ano passado nada. Nada. O jogo entre Sweden com Poland acaba e Sweden resulta vai com vitória. Wow. Finalmente Holanda está dentro do pool junto com Japão, Tunísia e Sweden. Zij vai ter pool final para Holanda. Zij ter 3 países Holanda vai jogar de grupo e para requalificar para a seguinte ronda do mundial. Yes, net lokaal que nós está bisa que nós está wat preferar. Sim, preferar. Precies. Sweden vai ter bom time para Holanda por llegar a seguinte volta. E Japão sim está conanting ook tiene cuenta con eso. So Japão tem streak e basta juega ya así como no te era 7 juega 8 juega, natin gana acaba trae otra, incluyendo na gana Alemania 2 veces. E essa aqui nós estamos mapeando dus die groepsfase officieel voor wat betreft World Cup. Zij de groepsfase officieel voor Holanda. Dan daarbij contra Tunisia, Japão e Zweden. Zweden. Zij dat de latest update. Dus bij un rato over para el resto de ambiente aquí. Bij último paar minuutjes na, juega die Holanda Ecuador ta 1-1. Dus bij mijn bij, probeer ik ons zomaar afscheid. Yes. We zien de klok. Het laatste moment
om te moeten doorstaan voor het Nederlands elftal. Weer weg te komen met een gelijkspel. Zoals elke hoekschop wordt hij snel en kort genomen. En zoeken ze een voetbal naar de zaak. Dat is door Quignan. Die wordt de oude bal weggehaald, maar niet heel overtuigend. Dat is het schot gelukkig ook niet. Van Alcibar. En dan moet het toch gebeurd zijn in deze wedstrijd. De 5 minuten zijn voorbij, dat heeft de scheidsrechter ook gezien. Die gaat bij deze doeltrap afsluiten. Dan horen we hier. En dan is het Nederland in ieder geval gelukt om niet te verliezen. En dat is, je ziet de rode kaart voor Denzel Dumfries na een minuut of 12 van het maximaal haalbare uit deze avond. Hij zal daar nog enigszins opgelucht over zijn, Denzel Dumfries. Dat hij dus moest doorbijten naar dat moment vroeg in de eerste helft. Ecuador heeft heel veel balbezit gehad, maar ook niet superveel grote kansen gecreëerd. En dat veld overwicht. Dat heeft Nederland dan goed gedaan. En daar zal Koeman dan ongetwijfeld de juiste goede momenten uit gaan halen. Anders op zo'n avond als deze. Robin kreeg nog een kans. En hij was belangrijk daarvoor bij de eerste goal. Toen het nog zo voortvarend begon. Yes, Iatolowski. Back. Exactly. Está back, Vega acaba. Holanda empatar, danke Diyos. Kasi tore evento na kung lugar Carchi Cora penalty, pero Holanda logra defender contra un Ecuador hopi fuerte, hopi físico, con un press hopi alto y pero Holanda manage de defender y ela vai querer empatar, dus na queda con un invicto. Exatamente. Meneer Conosano staat in Café 080. E un ticket di località è menu. Agora we wakker algo machinetje mis. En goat cheese salad passa bij voorbij. Mostra erg lekker. Mostra hopi douche. A mim mesmo não um fanático de goat cheese, pero sabe que bem com bacon, se com tem mandarin dentro. Ja, nou, eta as hopi aantrekkelijk. Anto, met de keren daarmee ook altijd leuk, maar mensen na die menu dan die appetizers, dan die soup of the day, dan die platters nang diferente, dan die platters nang mas grandi, daarmee kunt die 24.50 bij riba, papiano kinang die spare ribs, beef tips, mahi-mahi, coconut shrimps, just to name a few. So, Batamasco, welcome, happy hour. A começar, ito durante 6 horas, de 4 para 6 horas, tour dia. E a ver também na terceira 12 uur, Marduga, senão Lisbeth Lissolos. Tempo para vir buscar drinks, vir buscar snacks, aproveitar, é um lugar, hopi ambiente, e seguro que sim, van zone, também está mais aqui não, toda vez de Holanda. Você é fecha não? Dia 4 de junho, está a primeira vez contra o Japão. Oh, essa é a mesma vez também, a mesmo dia que também tem a Alemanha por show. Sì, se mi nota era sì. Dopo c'è che sei un rato. Sì, è 2 ore. Sì, un'ora è quella di Alemania, corso, dus non sta inter dia aqui não. Yes. Posso sta un'ora lo tin è quella di Alemania come corso e pa 3 ore di a tardi, no sorry, pa 4 ore di a tardi lo tin Holanda contra Japon. Dus een dagje 080. Een dagje 080 waar het leven is krachtig. Ja, precies. E essa aqui não tá onde que nós aqui não nos lo vai ter tá, mas para wegen aan de Holanda met de querer zetten met de great pabosa. Me quero avisar, prometo que nos vai. Danke, Salvi, was gezellig. Sim, hopi gezellig. Gostei da experiência aqui. E seguro que sim, nós também está presente para mais dias, não? Yeah. Nosso time está bem amplo, nós também tem Edge, nós também Gregory também join us. Exato. E também está mais ambiente, mais sabe de teste. Sabe de teste. Nós testing e espero tour e live streaming aqui na bom agrado.
pero no estoy más famoso, queda pendiente para aquí. We quero bisa mas dankie mes na loketa e team di NPC Production, Jason, Reggie, Omar e na oficina, Marilu, na you mulher também naturalmente no lubida Sisi. E mas dankie mes na loketa nos sponsors ng kuta Citizens Insurance Aruba, Italo Arubano, Mi Brochi Coffee, nós também junto com nós Hama e me talubida também a Mainta, Lantariba Radio Show e maneira onde nós estamos aqui em Café no 80. See you next time. Nós também temos mais tasks, nós também temos tasks em parte do Lokota Studio. So que dá para pendiente para todos os developments não, do Lokota Fan Zone, me querer te leuk para nós por mensen não viajar mais que kita encerrar para mij kunnen sluiten? Seguro que sim. Ja toch? Sim, Fan Zone, a ideia está para eigenlijk, nós trabalhamos em ambiente rondi e wega mes, nós não está presente para mim que wega entrevistando gente, assim não wega com gente, e também parte ambiente, hype up the crowd, durante halftime também, e depois de wega nós estamos bem back para entrevista na mesa, nós estamos ponderando que kita score, e depois na final de wega nós lobbying back se kana a mesma pessoa para ponderando com a labai. Yes, vai ter giveaways também. Yes. E assim aqui nós vai ter entrevista com os sponsors não. Nós vai ser leuk e gezellig na diferentes lugares que nós está visitando. E me quero é importante para nos mencionar também que nós temos diferentes platforms não. Nós vai ter gravação em estúdio, com stats, com updates, com reviews. Nós vai estar também riba aumenta em corrente online gratis. Nós vai estar também na Lantariba Radio Show através de Power FM e naturalmente online streaming. Dus voor die aumenta, pero também diferente outras plataformas de maneira de Lantariba Radio Show. Mas que dá para pendiente para todo o desenvolvimento e Road to World Cup junto com Fan Zone 2026 World Cup Edition. See you later. Op dit moment waar je als spits wacht.